Ja, we gaan aan boord van de Titanic, want vannacht is het precies 100 jaar geleden dat het schip zonk. En hier in de Klink in Koudem gaan we ondervinden hoe dat weer aan boord van het schip. Welkom aan boord. Alsjeblieft. En wat voor klasse passagier ben ik dan? Wat mooi zelf. Want ik heb begrepen dat als je eerste klas bent, dat je meer kansen hebt om de ramp te Dat overleven. denk ik wel. Dat denk ik wel. Dus Joosje ken je wel in de eerste klas. Oh, geloof. Ja, dank u. Ja, dat bent ook prima. Veel plezier. Ja, er zitten meestal te kaartspelen. Ik loop net tot de eerste klas is. Die kan ik maar zo doen. Er wordt al lekker gokt op het schip, terug jong en oud. Pas. Ook zo wel heel lekkere taartjes. Ik denk dat dat de eerste klas is. Maar we die zo pakken of hoe wist u dat het werkt? Geen idee, dat is niet de baas. Zie ik het maar eens even uit. Of vreeg je maar eens even? U mag blijven zitten. U mag rondlopen. Doe dat vooral. Ik kan het niet genoeg benadrukken. Loop lekker met ons mee. En u kunt grote delen volgen op het scherm. Arie Flits, de verslagjouwer van Bult en Nijs, is de regisseur van de Titanic 2.0. Hij doet het voor het eerst. Dat is de goedkope klasse. Het is een helse klus, moet ik zeggen. Wel heel leuk, want we hebben er heel veel lol in. Maar we hebben geen idee wat ons overkomt, als ik eerlijk ben. En dit binnen Sibylle uit Ries en Ali van Koudem. Zij spelen de rol van het stijl dat elkaar vindt op het schip. De rollen dus van Kate Winslet en Leonardo DiCaprio. Ik kom aan, mijn tante en mijn oomke die ben hier al. En Sibylle gaat ik naar het schip, die had sparren en die had genoeg gehad om ik mee te gaan. Alleen nog Sibylle ben natuurlijk naar de tweede klas en ik ga naar de eerste klas. Dat is zo deelt. Maar wij komen elkaar wat zien op de loopplank hier. Hè? En dan Sibylle elkaar al en dan vinden we elkaar toch wel een beetje leuk. Ali! Tante! Hey Ali! Hi, schat. Hoe is het met hij? Oh, lomperik. Zo goed. De eerste net. Ken nou die nou eigen? Hoe gaat het van? Goed. Nou, u ziet het, dames en heren, de hoofdrolgasten van vanavond zijn gearriveerd. Deze jonge dame is Ali. En Ali woont, we hebben het over 1912, op de Dammense Waai in Koudem. In een enorm mooi huis woont ze. Gaan we over naar onze andere hoofdrolspeler. En als u zin hebt mag u meelopen. Die zit in de tweede klasse. Die is niet zo rijk. En dat is Sibylle. Hij is nu al aan het gokken. Koud binnen, die jongen. We worden een beetje dus heen en weer geleid naar de tweede klasse en de eerste klasse. De twee geliefden zitten in de verschillende klassen. Dus ja, hoe vinden zij elkaar? Maar ik vind het wel een heel leuk concept. Iedereen zit een beetje aan de tafeltjes. Lekker even wat te drinken, een lekker hapje erbij. En je kunt overal best wel aardig volgen. Het is een hele ongedwongen setting. Ik vind dat ze het heel leuk oppakt. Stoker Wessel van de Titanic komt ook uit Friesland. Kijk in alles al in. Daar is het graag, kom on, hellen! Oh, sorry. Het is altijd hetzelfde met die, man. Ik moet je in alles al in, man. Komt-ie! Binnen. Nou, we gaan vertrekken, dus opstoken het kring! De eerste functionering is bij vriend en die voor de baas. Sibylle had ondertussen een kreesjas gevonden en zo komt hij dochst de eerste klas binnen. En hij zet zijn verliedingskunst in op een piano. Het lied van Celine Dion uit de laatste scène waarvan Kate Winslet kwartlied zei dat ze acuut misselijk wordt als ze het jet. Wat denk je? Mag ik dat ik even proberen? Ik ken het vast niet zo goed, hè, maar ik moet even... Sjen had ik wat zei ik? Welke? Zit er voor weer in, hè? Die. Nee. Een leuk en totaal improviseerd moment in de voorstelling. Vooral als je weet dat pianist Peter Siebinga pas krekling invallen is. En ja, het werkt.
Waar is Erik wat te eten? Dit is mijn leven. Sibylle, de mollevanger van Ries, had hem een plakje verschaft aan de kapiteinstafel. Want Ali is het nichtje van de kapitein. Laat ik jou even zien hoe dat werkt. Hij heeft ontocht onbepaald stuit om er help of een regisseur of wat dan ook van boeten bij te vregen. Ja, absoluut. Bij acteurs vooral. We hebben echt serieus gedacht, moeten we niet eens bij Zult gaan informeren, bij theater. En dan gewoon acteurs inhuren. Dat is één. Regisseur hetzelfde verhaal. En toen, ja, waar we tegenaan lopen is, we zijn heel enthousiast. We hebben vreselijk veel middelen hier in het dorpshuis. Maar geld hoort er niet altijd bij. En dan raken we heel erg boven budget. Dan was het ook inderdaad waarschijnlijk een stuk professioneler geweest dan nu. Nu zijn we gewoon met alle respect goedwillende amateurs. Die heel erg hun best doen en heel enthousiast zijn. En dan hadden we ook misschien wat meer publiek getrokken. Maar ja, dat zijn de beperkingen waar we mee zitten. Ali vermaakt haar ondertussen prima in de tweede klasse. In de wereld van Sibylle dus. Zo, het steek is het Titanic 2.0 en dat betekent eigenlijk dat het interactief is, dat we verwachten dat het publiek wat mooi doet. En maar die insteek is het dus echt heel onverwachts wat er gebeuren kan, maar we moeten altijd wel even rondkomen naar de verhaallijn. Maar het kan best wezen dat iets bijvoorbeeld wat 10 minuten langer duurt dan normaal. En ja, de scène op de boeg van het schip ontbreekt net in Koudem. Ik ben verliefd op Sibylle. En ik ben verliefd op Ali. Heel verliefd. We bedenken natuurlijk wel nou vannacht dat het 100 Eline is, dat er meer dan 1500 mensen toch een vreselijke deur staan binnen in de Kaardenzee. Hoe vies je dat evenwicht van een leuk ding en een ramp? Hoe is het evenwicht in een film? Dat is eigenlijk hetzelfde verhaal. Die film is echt met alle respect, is echt een beetje een draak, omdat het zo bot verspiekeren wordt op een levensverhaal. En dus is dat is deels kies, deels onkies en deels is dat precies waarom wij dat drama echt willen. Want anders is het gewoon het gemiddelde auto-ongeluk. Echt vreselijk. Maar dan kies die een film van mij. Dus is zo'n voorstelling in die zin wel adequaat. En ik vind het wel goed dat dan eigenlijk het hele slotdrama van het zinken van het schip, dat het gewoon rechtstreeks uit de film oorgenomen wordt. Want dat kiest eigenlijk net speel je. Het onvermijdelijke moment is daar. Ik denk dat er wat mis is. Wat gebeurt er? Ik kom er weer bij. Wat gebeurt er nou? Reddingsvest! Hij is van de klas, ik heb een hond. Onder de tafel! Onder de tafel! Zit haar over! Ja, die heftige beelden van de film en het idee van echt het zinken van het schip, ja, dat oersteegt al het spul hier een beetje in de zee. Want het is natuurlijk zo, ik bedoel, dat is zo heftig. Nou, deze reis zit erop. Koudem het flikt, we hebben een avontuur beleven en haast iedereen is nog droeg.